Je bel me zo vroeg. Hallo Gerald. Ja, ze nog niet zo vroeg te rasie. Ik zei maar ik ga nog geld krijgen. Ja, geef me zo net een weerkans, dan zal ik nog geld gereden. Ja. Ja, ik ga nog geld krijgen. Hoor je niet, ik zei net geen net voor meer weerkansie. Ja, dank je. Joh, die man is er om geld, jong. Die belegger laat wie Van die vergadering. van die Meneer. vergadering Ik bij. heb het zo gemaakt, meneer. Ik heb op meneer zijn schedule gezet voor 2 uur morgenmiddag. En hier is die staten van die bezigheid en hier is die uitgaves. Ja. Ik neem aan, meneer, met zo'n nauwkeurig lekker deur gaan om zeker te maken dat stem wordt in die bezigheidsrekorden. Rechts hoe heet je die staten van die maatschappij bij jou? Zo is het, meneer. Oké, dus laat niet nodig hier van mijn vrouw spandeer klaar, baie geld. Ai, meneer. So, waar denk meneer zo diep nou? Dat is zomaar niks man, Brandon. Krijg je belangrijke gas vanavond? Belangrijke gast. Interessant. Zo je waarin weet je Brandon? Nee, meneer, het is glad niet nodig. Daar is meneer zijn bezigheid. Ja. Ach, kom nou op Brandon, zie. Je weet precies wat aan. Elke man heeft zijn behoeftes. Ja, meneer, ik hoor meneer. Is Beertes hier? Ik neem aan deze gast. Ach, gas, hey, wonderlijk. Eet zo hier, die is gemist. Oeh, Beertes, waar is jij? Hier is ik, mijn lief. Brandon, ik moest maar gaan. Breng week en die check samen verdrinken alsjeblieft. Rechts zo, meneer. Zo, hoe gaat het? Mijn prachtige bloem. Beertes, om eerlijk te waren, het gaat niet goed niet. Mijn ma is ziek en ik weet niet hoe ga ik maken en ik moet naar bij de dokter krijgen. Oh, ja, nou, hoeveel kost dit? 15.000 rand. 15.000 rand. Yes. Ik kan zeker een plan maken om dit aan te krijgen. Beertes, ik wil je les wezen. Ik zal nooit te laat wezen om mij niet. Het enige ding dat ik nooit kan helpen. Oké. Hier zo, meneer. Hier zo, mevrouw. Laat die val waar ik wil. Laat het tot geneesing kom, die pijn wegpak en alle seer memories wegtrek. Nou, het is Bertus hier. Hoe komt u even Bertus? Hoeveel Bertus heeft mijn geld? Oké, ik zal hem nou krijgen, kom aan. Bertus, hier is iemand voor jullie. Yes, my oom. Kijk, hier lijkt my hierdie Bertus, nee. Het 'n flair. En mind you, digo. Nee, Vaseline is 'n prostituut. Maar kijk, man, ek het 'n plan. Ek gaan naar die verleiding, jy. Dan trek haar in by ons plan. Ons moet vir Bertus groot en kaal te maak. Sien jy? So ja, hy is die plan, hy check weer later hoor, nee. Yes, sien jou. Bertus, ik zoek mijn geld. Ah, je Claudia, die zijn naam die. Nu nog maar bij dingen kom je, ik zoek net mijn geld alsjeblieft man. Oh ja, moet niet zo hard praten. Ik ken de kamer aan praten. Oké zeg, maar ik zoek mijn geld Bertus. Ik dan kom eens van. Ik krijg zo'n studeerkamer ding. Claudia, ons gaan alleen praten over die mensen maar niet horen. Mijn geld Bertus. Claudia, je hebt gezegd, je moet met tegelijkertijd die maatschappij. Ze niet bij je goed. Ik heb die geweten, die maatschappij short nog geld die Bertus. Je weet dingen veranderen in die maatschappij is altijd goed, maar zo geld zal je krijgen, je moet niet die kan. Weet Bianca van die vliezen waar je ze kunt onderhouden. Zij weet niks, niemand weet van niks af. Dat is net Bertus, je moet zo gauw als mogelijk dat mijn geld van mij niet aan krijgen alsjeblieft. nu waar ik zal een plan maken, maar hoeveel zal je krijgen, Claudia? Verflaks! Ga je nou alleen bel? Ik zei dat ik zal nog geld krijgen. Ik zal die bos nou uitzoeken. Ja, Jy is mos die flair en also hoe. wat plan je? Wie wat gaan binne die huis studeerkamer noem? Als zij ook een flerie, want ik zal haar verburg. Relax, vind die niemand wil je troon vat. In fact, Bertus skuld hy wel 'n klomp geld en nou kan jy dit terugbetaal. Hij is dan Bertus? Ja, Bertus die klomp goed weg. Hy baie skuld hy vroeg maak en nou kan jy dit terugbetaal. Interessant.
Hierin moet ons alweer. Kan ik misschien voor mevrouw helpen? Dan je weet hier waar wij vroeger in de studeerkamer gezeten. Ik ging niet om wat hij gehoord heeft, maar ik ben niet bestaan. Bertus aan de vloer, was ik als assistent. En ik is die vleren. Wacht. Wat zoek je? Ik heb een plan. Plan zo. Ik heb meer acties als jij. En ik is die vleren. Oké, zo deze plan. Meneer Bertus gaan morgen naar een week. Hij zal zeker later ergens extra, hij is elke 10 minuten. Maar ons gaan nog niet door die dag kan doen. Zo ik denk ons met 8 uur doen kost. Hij is de tijd wanneer die schoonmaker gaan huis te gaan. Zo ik denk 8 uur moet ons. Rise and Shine, Beauty Queen, mevrouw Lindsay. Hoekom raas je zo vroeg? Wat gaat Hier is iemand die buitenkant. Hoe laat is het dan nou? Dit is 9 uur. Jana. Zo mijn bewaarder zal nog enige tijd wees. Hier is iemand hier voor is mijn naamcamera. Jana. Rera. Hallo. Hoekom blijf je zo hard? Wat gaan aan? Die moes moet eens aangaan. Kunnen ze die ding reschedule want ik is baie bezig. Bezig met wat? Om te doggen. Wanneer wil je voor alle mensen? Vrouw mens, hoe denk jij is jij om mij zo te judge? Die is een partij, wie wil het? Een partij het nou staan op een lobby met mij zit alsjeblieft. Ik doe het zo nou dadelijk. En daar wij zo'n fantasie leven, dat moet oordeel. Maar je zal nooit zo eens kunnen kopie. Hoe kom? Maar je is verslaafd aan doggen. Hallo. Ik heb nog eens een great plan hoor. Ik heb een man. Bridal en en is baie onlooslik en ik weet niet hoe om te zeggen. Ja, ik denk ik zal hem gebruiken. Ja. Hoe denk je bij James om de kamer te barst? Ik tegen ben, ik ga niet eten. Met wat ben je bezig? Ja. Hallo? Kan ik alsjeblieft zo gauw als mogelijk Ja, het is een baie noodgeval. Mijn liefje, wat is fout? Dan ben je Meneer, kan zo alsjeblieft een oomlik weg? weer goed hier. Wat is fout hier? Jouw vrouw heeft verbreidend vermoor en gebaseerd op die bewijzen zoals we staan in kaart en ik is bij jammer meer hier. Jammer. Excuus? Kan je het met een beetje niet heel? Ik kan niet weer verloren. Astis? Hoe zeg je nou?
Is you right, Ning?